Oh, is mij heel lied. Ja, hij zit zit vrij diep. Hoi, ik ben Laura en dit is Klik mij de Natuur. Een nieuw programma over uw Frieske natuur. En de meesten die daar mijn leefde onwerkje. In deze serie ga ik mijn vrijwilligers op pad die haar inzetten voor de natuur. Want zonder vrijwilligers, geen gegevens, geen tellingen, geen bescherming. In elke aflevering haak ik nog een opdracht. Ik moet een bijzondere natuurfoto maken. En die foto's binnen uiteindelijk te bewonderen in Natuurmuseum Friesland. Is deze scherp of krijg ik net? Ja, dit was scherp. In deze aflevering ga ik op pad met Wietse-Jan Dijkstra, een leefhebber puur zang van grijdenvogels. Hij is echt actief bij het BFVW, het Boen van Frieske Vogelwacht. Goedemorgen. Goedemorgen. Laura. Hoi, Wietse-Jan Dijkstra. Goedemorgen. Goedemorgen. Waar ben ik? Ja, we zijn bij de Stienster Dik. We zijn in ons nazorggebied. Ja, En je doet gewoon grijdenvogelbeheer. grijdenvogels. Kunnen we die goed vinden? Ja, dat denk ik wel. Want hier zit een aantal liepen zit hier, en hier zit wat straaliepen. Ja. Nou, er staan al een paar stokken. Het goed is, dan ben er al een paar liepen bij nu. Die hebben piekjes. En die zullen hun aanse wel jaren leren. Dus daar kunnen we ons even zien. Ik ben benieuwd. Zullen we die kant op gaan dan? Ja, best genoeg. Doe we. Grijdenvogels, wat binnen dat nou krijgt? Het binnen vogels die het graag in iepen groene grijden libben. Ze lissen haar nesten in het gas en fretten insecten en wierms uit de groen. In Friesland binnen deze vogels gewichtig. We hebben hier een soort geschikte grijdengebieden en daarom komen hier ook een protte grijdenvogels voor. Wond vliegen zelfs helemaal uit Afrika hierheen om haar een jongen grut te brengen. Zo, hier hebben we een stok staan met die witte punt. Ja. En daar is ze om vregen, want als je een gewone bamboestok neemt, Ja. die valt eigenlijk net zo goed op. Nee, ik hier deze ik nog net zo En als er een puntje op hebt, dat die trekkers die rieden natuurlijk heel langzaam. Ja. En die shut dan die stok met die witte punt wel. Dus dan rieden die trekkers er goed omheen. Dus dan kun je er een beetje om Ja. denken. Hè? Nou, shit, daar lijkt een broertje leer aan, daar doe wat voor. Ik had het idee dat ik heel iets beter werd in het bijtje van foto's, maar toch kan ik altijd nog wel wat tips broeken. En daar is gelukkig Sita voor. Ja, Sita, we zitten hier nou te loeren naar een slak. Want ik zei correct je daar. Ik heb natuurlijk planten die ik dan met ik bewegende bisten dan. En deze beweegt net zo snel. Nee, dus dat is een groot voordeel. Ja, maar ik met ik vogels en kikkers of amfibieën, dan hoop ik dat de kikkers zinkel. Maar heeft hij tips oer of? Nou, beweging bevriezen, zo heet dat. Hè? Voor een foto met de beweging bevriezen. Dus als je, nou ja, doe sport bijvoorbeeld een soort, dan is die beweging. Als dat verslissen was met de beweging, dan was het pannen, zo heet dat. Dan beweegt het apparaat met de beweging mee. En zo maken ze dan de foto. Dus een vogel vliegt voorbij en dan nog klik, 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 klik. Nee, dan zoest het in principe maar één keer zo klik waan en dan is een langere sluttertiert. Lang verhaal kwad, net waan. Beweging maar bevriezen, als er een foto van mij was. Dat betekent dat is een hele kwatte sluttertiert hamas. Ja. Op een mobiel kerst dat wel dwaan, maar dan had je de pro-instelling master broeken. Ja. De meeste mensen broeken dat net. Dus om beweging te bevriezen en met name vogeltjes is met een mobiel best wel heel moeilijk. Ja. Hoe lang doet dit eigenlijk al? Ja, nou ja, ik wie een hier of 8 jaar dat ik maar uw spaken en uw huid voortgang de ijs zieken. En dan hebben ze eerst wat eitjes uitlijnen en dan knepen ze even in je hand van de hele uit wat, want dan zeg je het net. Nee. En langzaamaan dan bouwt dat wat op en toen ik 12 weer, toen vond ik mijn eerste broertje. Ja. En ja, je wordt er van liedje van maar maar gebracht. En bij die een bloot dat hingen en de oren zei van nou ja, ik vind de oren dingen leuk, maar ja, bij mij is dat wel hingen blijven. Ja. De belangrijkste grijdenvogels voor Friesland binnen onder oren de liep en de skries. De skries, of in het Nederlands de grutto, is zelfs ons nationale vogel. Maar spietig genoeg gaat het net zo goed met deze vogels. Doordat de grijdenvogels haar een jongen in het gas grut brengen, binnen ze kwetsbaar voor bijgelijks gasminnerij. Daarom binnen de meesten nodig die het haar inzetten om de grijdenvogels te beschermen. Want zonder hulp verdwijnen deze prachtige vogels heel tijd meer uit ons landschap. Hier zit ik nog een hoop grijdenvogels zit hier.
Als je die caravan neemt, die Ja? eerste caravan, daarachter, hier heeft een wit puntje hiervoor. En daarachter dus juist wat zwart. Er zit een straalrip op neer. Op dat eerste steek. Juist die zitten? Oh, hij is me heel liet. Ja, Is het heel leeg in de hij grond? zit vrij diep. Dus die zit op aan en die het draaien. Is hij heel zwart? Klopt dat? Ja, hij is heel zwart, ja. Zwart-wit. En wat doet dit nou eigenlijk mij die als dan dit zo just? Ik ben heel verbaasd, want ik zie dit nooit. Maar dit is van mij maait iets, zeg maar. Je kijkt net zonder. Nee? Nee, echt net. Nee, je kijkt net zonder. En hoe vaak Draaide zie je voels dan? jaren erbij. Nou, we komen hier wekelijks, maar hier moet ik op een eerste passen. Maar je moet ook inventariseren wat er al in zit. Ja. Dus Maar dat is dan als die vrijwilligerstaak. Maar hoe vaak zie je gewoon te genieten van? nou ja, dan moet je eigenlijk maar eens betiet wezen. Dan is hier op die dik is het wat rustiger. Ja. En dan is het rust in het veld. En als die skriezen dan omvliegen en de tjerken en de liepen hier door de werk. Ja, dat is fantastisch, toch? En als de eerste liep in de maait die door de werk gaat, dan krijg ik een piekenvel. Dan zet auto aan de kant. Ja, dat is serieus weer. Hij kan je nog net uitlezen, maar... Nee, dat denk ik, dat mist mijn meidje inderdaad. Ja. Ja, dat zit erin of net. Nou, waar wit, steek je roer hier ik. Bij piekenvel op je arms. Nou, dat is zo mooi wezen, toch? Dan heb je er wat bij, dan heb je er een klik mooi. Denk je dat ik zei ik nog een foto met het scan, terwijl ik verder kijken in? Ja, dan maakt het muziekje. Eerst met die lenzen goed voor. En dan moet ik scherp stellen en dan moet ik nog een vinden. Klik. Het is heel veel vet. Oh, ik zeg die vogels daar weer. Nou ja, daar vliegt hij in. Ja. Als het vogeltjes fotograferen was, dan moest je wachten tot ze stil zitten blijven. Ja. Dus dan moest je daar heel veel geduld op brengen. Ja. Nee, maar in slak is dat iets makkelijker. Dus Ja. we kennen een mooi shotmaatje willen- van de slak. Het is dus vooral geduld. Zo, hij gaat mooi omheen. Nou ja, hier had je een heel mooi langzaam bewegend beest. Dus het zou fantastisch wezen als de rest dat ik doe. Ja, maar verder is het echt maar beweging in de natuur. Is het vooral heel veel geduld hebben. Nou moet ik eerlijk zeggen, ik weet net of ik dat heb. Een heel soort geduld. Kerst leren. Ja, ik heb mijn best doen. Maar weet je, waarom ben je eigenlijk vrijwillig geworden? Nou ja, dat kies je eigenlijk net, dat wil je gewoon. En dat is, het is geen matten. En het is, je hebt nood om een rijdenvogels. Ja. En daar wil je op passen. Dus het voelt net als een verplichting of wat. Het is een hobby, het is een passie. Zullen we eens maar eens eens proberen. Nou, succes. Dank je. Wow. Ik moet je eerst even acclimatiseren. Ik ben echt zo vol, hè. Dat is zo mooi, mijn reden snavel. Ja. En een berghaan die kan wel een crash hebben. Ik weet net hoe dat zit, maar dan heeft hij soms één span en die heeft wel 30 jong bij. Echt? Dan heeft de jong van de oude vogels. En dan is er één stel die erop past. Nou, dan wist net wat juist, dat houdt nooit weer op. Wow, het ziet er echt zo vreemd uit. En dan krijg je een traantje, hè. Maar die heb ik haast wat zien in jong, denk ik. Wat er net meer binnen. Er wil meer, 10, 12. Je wil een stuk of 16. Het hier goed in. Ja, ze zitten toch een 2 en 2. Ja, dit weer echt fantastisch. Nou, weet je Jan, ik weet net nog precies welke het wordt, maar dit vond ik heel bijzonder. Maar al die Piekjes, ja. Met grauwe glos. Maar ik vind het sowieso een mooi plaatsje, maar hoe de wereld is. En hoe wij het is met de rondjes juggen. Ja. Dankjewel, ik heb echt een fantastische dag aan. Nou ja, Jullie nog een hand? prachtig. Ik vond het echt fantastisch. Ja, ik heb echt zo volle Nou, leer. we troffen met waar. Ja, super. En dan begint nou de aardtiteling. Maar Seb nog net voort. Want misschien komt nou die foto wel in beeld.
Tini, Roelof, Anne en Gerlof. Tiergedank voor het insturen van Jimme natuurfoto's. Hast je ook een mooie natuurfoto? Stuur hem dan naar dit e-mailadres. En waar wit komt 10 foto in de volgende uitsturing. Succes!